worthy, for he is good. Yes, he is good, for he is worthy, for he is good. Yes, he is good. Now you see, Ziet u, one of the reasons why you see in the church, een van de redenen waarom je in de kerk ziet we become fearful or we lose battles. dat we vol angst zitten of dat we veldslagen verliezen, It's because we don't understand the power of love. is omdat we de kracht van liefde niet kennen. Most of the time, En vaak I hear people quote the scripture, perfect love casted out all fear. hoor ik dat mensen citeren de Bijbeltekst, volmaakte liefde drijft elke angst eruit. The kind of love that God is talking about, it is not just the love that you tell somebody, I love you. En de liefde waar God hier dan over heeft, is niet de liefde dat je zegt tegen iemand, ik hou van je. It's the love Maar is de that liefde, you can die for somebody. is dat je voor iemand kan sterven. Are you getting it? Hoor je dat? Now you see in Revelation, En ziet u openbaring. now Dr. Zion, you want to put for me Amplified Bible. Don't put King James. Amplified. Revelation 12, verse 11. Openbaring 11, 12, 12, vers verse 11. 11. Revelation 12, verse 11. Openbaring 12, vers 11. The Bible says, and they overcome him. They overcome, conquered him by the means of the blood of the Lamb and by the utterance of their testimony. Tell somebody they said something. Ze hebben iets gezegd. Tell somebody they said something. Ze hebben iets gezegd. Jesus said, whosoever will confess me before men, I will also confess him before my Father who is in heaven. En Jezus zei, hij die mij beleidt voor mensen, hem zal ik ook belijden voor mijn Vader die in de hemel is. The Bible says that for the Spirit of Christ is the spirit of prophecy. There's about prophecy. Want de geest van Christus is de geest van See, profetie. the testimony of Christ is the spirit of the testimony of Christ is the spirit of prophecy. En de getuigenis van Christus is de geest van profetie. That means Dat betekent the Holy Spirit knows how to testify about Jesus. is dat de Heilige Geest weet hoe te getuigen over Jezus. He can testify by you praying in tongues. Hij kan getuigen dat u in tongen You bidt. can meet somebody that is demonized. Instead of you speaking language, you just say Shakaba, Akaba, Suda. That is the testimony of Christ and the person get delivered. En u kunt iemand tegenkomen die bezeten is en u begint in tongen uit te barsten. En die persoon raakt bevrijd. It may be embarrassing. Het kan misschien schaamtevol Maybe zijn. that's not the way you want to testify about Christ. Dat is niet misschien de getuigenis die je van Christus But wil that is how afleggen. God wants you to testify about Him. Maar dat is wel de manier hoe God het wilt. Now, it is going further. Nu het gaat verder. For they did not love and cling to their life, even when faced with death, holding their life cheap till they had to die for their witness. Tell somebody they had to die. Dus dan is het sterven. They had to die for their witnessing. They had to die. En ze hadden hun leven niet lief tot in de dood. We should understand something. En we moeten iets begrijpen. One of the reasons why fear grips the heart of many Een van de redenen waarom angst vele harten grijpt, is because we are so busy with this outward flesh that we live in. omdat we zo bezig zijn met dit uiterlijke vlees waarin we leven. So we are still trying to protect ourselves. Dus we proberen onszelf nog steeds te beschermen. We protect our shame. We proberen onze But I schaamte te found out beschermen. that every time that I'm trying to cover myself up, Maar ik ben erachter gekomen dat elke keer wanneer ik mezelf probeer te verbergen, that is the more I'm being exposed to foolishness. des te meer word ik blootgelegd aan dwaasheid. You see, God always cover people up that stop looking too much on themselves. En God is degene die mensen beschudt die niet alleen maar met zichzelf bezig zijn. So you see, because we don't understand what love can do, En omdat we niet weten en begrijpen wat liefde kan doen, we are fearful. zijn we angstig. And we pray most of the time for deliverance. En bidden we vaak voor bevrijding. The Bible says, En de Bijbel zegt, and this is the victory that overcomes
En dit is de overwinning die de wereld heeft overwonnen. Even our faith. Zelfs ons geloof. The victory that overcomes. Here they say the overcoming by the blood. And this is the victory that overcomes the world, even our faith. And who is our faith? En wie is ons geloof? Jesus. Jezus. So listen, look at what Jesus did. En luister wat Jezus heeft gedaan. He has defeated demons on your behalf. Hij heeft demonen verslagen voor u. Then he triumphed over them. Toen heeft hij over hen He gezegevierd. gave you the power. Hij heeft u de macht Somebody gegeven. just follow me. We are going somewhere. He gave you the power. Hij heeft u de macht He gegeven. gives you the authority. En de autoriteit. He has already won. Hij heeft al gewonnen. Then En dan he becomes your faith wordt hij uw geloof for the victory. voor de overwinning. So in other words, Dus met andere he's woorden, telling you, hij zegt tegen don't trust in your ability. dat u niet op uw eigen kunnen moet, Trust in what I have done. maar u moet vertrouwen in dat wat Jezus Because heeft gedaan. victory is not about the amount of time you spend to pray. Want overwinning heeft niks te maken met hoeveel tijd u spendeert om te bidden. Your victory in Christ Uw overwinning in is Christus based on what Jesus is already done. is gebaseerd op wat Jezus al heeft volbracht. And your faith En uw geloof should be fixed on what he has already done. moet gebaseerd zijn op wat hij al heeft As a gedaan. result of that, En als een resultaat daarvan you will love him more. zal je meer van hem houden. And you will not be afraid of anything. En je zal niet bang zijn voor wat er is. Because he has already defeated your enemies. Want hij heeft die vijanden al verslagen. But you notice, Maar als u ziet, most of the time, heel vaak we expect God verwachten wij dat because he has done everything for us. omdat hij alles voor ons heeft So gedaan. the love must always come from his end. Dus de liefde moet altijd maar van zijn kant komen. Jesus did not defeat the devil because of anything, because of love. Tell somebody love. Jezus heeft de duivel For God so loved the world. What was in the vanwege world? liefde. Sin. Want God had de wereld zo lief. Wat was It's het? because of the love for people Dus vanwege de liefde van mensen that he died for you. dat hij voor u gestorven But is. you can never experience the power of this love to defeat the same devil until you love Jesus the same. Maar je kan nooit de liefde ervaren en de duivel kunnen verslaan als je niet hetzelfde lief hebt zoals Jezus dat deed. What is the Lord teaching you? Wat leert de Heer? This is my wife. Dit is mijn vrouw. Can you stand for me, please? Can you imagine that somebody just come to church? Let me not use as an example. Can you imagine somebody did something very stupid towards pastoral? I saw it. What would be my first reaction? Talk to me. Let me say somebody came here to pastoral and hit pastoral. What do you think would be my first reaction? Protection. Now the question is, must pastoral call me to protect him? Why do I respond like that? Why do I respond like that? You see, when you really love God, you don't pray too much for deliverance. He loves you so much to see anything touch you. But he wants to see whether you are not afraid to dare to face things, knowing that he will keep you. But our love for Jesus must cause us to hate the things that he hates and attack them, knowing that even if we attack them, the things will do us nothing because he loves us so much. That's why love is a two-way street. Tell somebody it's a two-way street. Two-way street. She's my wife. You people here, I love you people so much. En ik hou heel veel van. How do you think I feel if I come to church and Eliza's face when Eliza is crying? En hoe denk je dat ik me voel als ik naar de kerk kom en Eliza is aan het When huilen? somebody did something to her, Als iemand haar iets heeft aangedaan. I will feel terrible. Ik zal me vreselijk The voelen. first thing that I will do, Het eerste wat ik humanly speaking, menselijk gezien I will approach her. zou naar haar I toe. say, what is going on? Ik zou zeggen, wat is er gaande? My duty Mijn taak as a daughter of mine is to protect her. als haar vader is om haar te beschermen. Are you getting it? Whether she was a friend, Of ze nou een vriend is. I want to protect her. Ik wil haar beschermen. That is natural. Dat is natuurlijk That gebeurd. happens because of love. En dat gebeurt vanwege liefde. And this is the love that will always cause God to deliver you because you are going after his business. En
En dit is de liefde die ervoor zorgt dat God u altijd bevrijdt, omdat u altijd achter zijn zaken aangaat. This is the love that you are not afraid to die. Dit is de liefde dat u niet bang bent om te sterven. Knowing that even till death, Want u weet zelfs in de dood God still has the power to raise you up. dat God nog steeds de kracht heeft om u op te wekken. It was the same love Abraham had for God. Het was dezelfde liefde die Abraham voor God That had. he said in Acts of Isaac, En je vroeg om Isaac. I will give him to you. Ik geef hem Because aan you can still bring him back to life. Want u kunt Isaac nog steeds het leven. What was Abraham demonstrating? En wat liet Abraham zien? Say, I love you more than I love my child. Ik hou meer van u dan ik voor mijn kind hou. And this love En deze liefde is what protects. is wat beschermt. Is what delivers. Is wat bevrijdt. We don't know him En we kennen hem because our love for him is limited. omdat onze liefde gelimiteerd is. So most of the time, Dus heel vaak we pray, deliver me. bidden we vaak. If God loves you Als God van u and houdt you love him equally, en je houdt evenveel van hem, deliverance is no news. dan is bevrijding niet eens iets. If God says you are the very apple of my eyes, Als God zegt, je bent mijn oogappel, anything that touches you touches me. alles wat u aanraakt, raakt mij. That is his degree of love for you. Dat is zijn mate van liefde voor u. The question is, De vraag do is, we do the same doe hij hetzelfde towards him? aan hem? It was this revelation Het was deze openbaring that David dat David entered into. inging And he said to God, en hij zei tegen God, I hate what we hate. ik haat wat u haat. Because if I lost my wife, Want als ik van mijn vrouw I hou, don't want to cause her pain. dan wil ik niet dat ze pijn heeft. If she loves me, Als ze van me houdt, she doesn't want to cause me pain. wil ze niet dat ik pijn heb. If we love one another, Als we van elkaar houden, we will see ourselves walking on the same pathway. dan zien we dat we dezelfde weg op gaan. Jesus said, if a man loves me, Jezus zegt, als een mens van me houdt, he will keep my commandments. zal hij mijn geboden And onderhouden. I and my Father En ik en mijn vader will come zullen komen and we will abide in him. en we zullen wonen in In hem. other words, In andere woorden, we will become your defense mechanism. we worden uw verdedigingsmechanisme. The reason why we try to protect ourselves so much, En de reden waarom we onszelf zo proberen te verdedigen we try to cover our mess, en onze rotzooi proberen we te try verbergen to be perfect, en we proberen perfect te it's zijn, because we don't understand is omdat we niet begrijpen. one of the characteristics of the love of God. Een van de karakteristieken van de liefde van God, It protects, dat het beschermt, it covers, het bedekt, it shields, het scheelt it prevents you from danger. en het voorkomt u dat gevaar komt. And the moment you love him the same, En het moment dat u evenveel van hem houdt, somebody says, is that possible? is dat mogelijk? Yes. Ja. That's why he gave you the spirit of love. Daarom heeft hij u de geest van liefde gegeven. Whenever we are afraid, Wanneer we bang zijn, it's a sign that we don't trust him. is het teken dat we hem niet And it's a vertrouwen. sign that we don't love him that much. En laat ook zien dat we niet zoveel van hem houden. To dare to do the things that he asks us to do. Om te doen, uit te stappen, de dingen te doen die hij van ons vraagt. Is somebody learning something today? Leert iemand iets hier vandaag? When you begin to go deep into the love of God, Wanneer je dieper gaat in de liefde van God, your life doesn't mean anything. dan betekent uw leven niks. It doesn't matter anymore. Het maakt allemaal niet meer uit. He will keep you. Hij zal u houden. You see, Ziet u, I don't like hospitals. ik hou niet van ziekenhuizen. So one day, Dus op een dag I get up in the morning. stond ik op in de I was ochtend going to brush my teeth. en ik ging mijn tanden poetsen. It remind me, En het kon hem niet schelen. because since I came to this country, Want sinds dat ik naar dit land ben my wife gegaan, brought me to, how do they call it, the tanners. The machine that they put in my teeth caused my whole teeth to move upside down. So en I mijn feel vrouw so bracht me much naar de dentist. En ze bracht me daar, maar mijn tanden deden zo zeer, want die machine die ze gebruikte. I look at her and say, En ik keek haar en zei, I love you "Honey, so much, ik hou heel veel van but I'm je, not going there anymore. maar ik ga daar echt niet meer heen. And she didn't mind me. En, het, So I started noticing when I brush my teeth after many years, en na vele jaren, terwijl ik mijn tanden aan het poetsen was, there was blood coming out. kwam er bloed uit. Then in the toilet,
Toen in het toilet. I was thinking somebody else spoke. Ik dacht dat iemand anders I sprak. heard the Holy Ghost say, Hoorde ik de Heilige Geest when are you zeggen. going to the dentist? Wanneer ga je naar de tandarts? Why will he tell me that? Waarom zegt hij dat tegen He me? loves me so much. Omdat hij zoveel van me houdt. You see, when you love somebody, Want als je van iemand houdt, you take it upon yourself to bring deliverance to the person. dan neem je het op jezelf om die persoon te bevrijden. You don't even look at yourself anymore. Je kijkt niet eens meer naar jezelf. Jesus said, no greater love had no man than this, than to lay down his life for his friends. En geen grotere liefde heeft deze dan dat hij zijn leven aflegt voor zijn vrienden. You know what it means? Weet je wat dat betekent? To die for your friends. Om te sterven voor je vrienden. That is what Revelation was talking about. Dat is waar Openbaring het over had. If truly we love God, Als we werkelijk van God houden, we will not be afraid zijn we niet bang to lose our earthly life om ons leven op deze aarde te verliezen for his glory. voor zijn glorie. You see, believers nowadays, En ziet u gelovigen, we don't even know how to stand in for one another. we weten niet eens hoe we voor elkaar moeten staan. It's so funny Het is zo grappig how we see suicide bombers. hoe we zelfmoordenaars That have been taken over by the spirit of death, die overgenomen zijn door de geest van dood and they are killing themselves. en ze blazen zichzelf op. Go check the internet. Ga het internet maar The op. only people that are insulting one another is Christians. De enige die elkaar beledigen zijn christenen. It is on Facebook that people preach their best message. Het is op Facebook dat ze hun tijd nemen om hun beste preek af te vuren. And it's on Facebook that they want to correct the whole world. En het is op Facebook dat ze iedereen willen corrigeren. I never saw an imam came one day on Facebook. Ik heb nooit gezien dat de imam op Facebook komt He said, let me correct all this mess. en laat me al deze troep corrigeren. It's because we don't understand what the love of God is. Het is omdat we niet begrijpen wat de liefde van God The Bible is. says love De Bijbel zegt liefde covers a multitude of sin. bedekt tal van zonden. When truly you love God Als je werkelijk van God houdt, so much, zoveel, you will not fornicate. zult u niet horeren, You will not lie. u zult niet liegen, You will not force your own way. u zult niet uw eigen manier You will not doordrukken, try to be your own boss. u zult niet uw eigen baas proberen te spelen. Anything that God dislikes, Alles waar God niet van houdt, you too will hate that thing automatic. u zult ook dat ding automatisch Psalms haten. 139 tells us something about David. En Psalm 139 zegt iets over David. Verse 19 to 21. Vers 19 tot 21. My beloved sister, put that for me on the board. Mijn geliefde zuster, kunt u dat weergeven? Because today I want to wrap up something. Want vandaag wil ik iets afhandelen. What did the Bible say? And did you put it on the board? En wat zegt de Bijbel? If you will only say, slay the wicked, O God, and the men of blood depart from me. Verse 20. Who speak against you wickedly? Now this is David. He was telling God what to do. En dit was David en hij zei tegen God wat hij moest doen. David. Never did I see in the Bible somebody telling God what to do. Ik heb nooit in de Bijbel David is telling God what to do. Because he hates the enemies of God. En David vertelde aan God wat hij moest doen, want hij haatte de vijanden van God. He's telling God, if only God would just go back to verse 19. Now understand David. En nu moet David begrijpen. If you will only slay the wicked, O God, and the men of blood depart from me. Verse 20. Who speak against you wickedly? Your enemies who take your name in vain. David was buying the case of God. A man. Verse 21. Do I not hate them, O Lord, who hates you? Am I not grieved, and do I not loathe those who rise up against you? David was taking battles nam de strijd for God. van God. A man. Een man. No, I don't think you understand.
God is the creator of the universe. God is de schepper van het universum. Do you understand this? The God that David is talking to created David. En de God waar David over praat, heeft hem gemaakt. How can God that created David? Hoe kan God die David And David is telling God. En David zegt tegen God What God should do. wat hij zou moeten doen. It was his high level of love for God. Het was zijn liefde, hoge mate van liefde voor God. He even told God, I hate what you hate. Hij zei zelf, ik haat wie u haat. Why God told us in the book of Exodus, I will be an enemy to your enemies. Here God, in David is telling God, oh Jesus. God told us in Exodus, I will be an enemy to your enemy. Is that what Ik we zal read een last vijand time? zijn voor wie een Now vijand. hear what a man is telling God. En zegt hij wat. Do I not hate them, O Lord, who hate you? Am I not grieved, and do not I know those who rise up against you? So what God told us, David is telling God. Dus wat God tegen ons zei, zei David tegen God terug. So David came to a point where he wasn't afraid of nothing. En David kwam nu op een punt dat hij nergens bang meer voor was. Even if he has to die Zelfs als hij moest sterven for his God, voor zijn God, he wanna die. dan wil hij sterven. That is the kind of love Dat is de mate van liefde that David had for God. dat David had voor God. Put Psalms 97 verse 10. En laten we kijken naar Psalm 97 vers 10. Tell somebody perfect love. Volmaakte liefde. Oh, you who love the Lord, hate evil. He preserves the lives of his saints. The children of God, he delivers them out of the hand of their wicked. He said, oh, he who loves the Lord, hate what? Hate what? Haat wat? Het kwade. Evil. That means our love of God is what need to drive us to go to the street to preach the gospel to a sinner. Our love of God is what need to drive us to go on our knees to pray because of the wickedness of this world. Our love of God is what need to drive us to boldly testify in our jobs that Jesus is Lord. Our love for God is what is supposed to drive us to do anything for the kingdom and nothing else. En onze liefde voor God hoort ons te brengen naar deze wereld en mensen te vertellen over hem. Onze liefde voor God hoort ons te brengen dat als we op ons werk zijn, dat we over hem praten. You are not ashamed of him. En dat u zich niet schaamt. Wherever you are, you want to boldly declare. En waar u bent, dat u vrijmoedig wilt proclameren. He is good. Hij is goed. Because if you don't talk about God, Want als u niet over God praat, that you said, die u dient, the devil will talk about himself to you. dan zal de duivel gewoon zichzelf aan u openbaren. You see, love Want liefde is not a secret. is niet geheimelijk. If I love my wife, Als ik van mijn vrouw I hou, don't need to only wait until when we are in the bedroom. hoef ik niet te wachten alleen wanneer we in de slaapkamer In zijn. short, that is the lowest level of love. Dat is de laagste vorm van liefde. Because love Want is liefde not supposed to be hidden. hoort niet verborgen te zijn. Love is supposed to be exposed. Liefde hoort openbaar te zijn. If I love you, Als ik van u I hou, should not just say I love you. dan hoor ik niet te zeggen ik I haat should je. demonstrate it with my actions. Dan moet ik het laten zien met mijn handelingen. I should demonstrate it with my thoughts. Ik moet het laten zien met mijn gedachten. I should demonstrate it the way I see you. En dan moet ik het laten zien wanneer ik het zie. And because I love my wife, En dat ik van mijn vrouw she hou. loves me back. En zou het ook van mij. We see ourselves protecting one another. Zien we dat we elkaar beschermen. In this case, In dit geval it is God that will protect me. is het God die mij beschermt. Whenever I show my love for you, Elke keer als ik mijn liefde every voor time hem I'm making a betoon. mistake, Zelfs als ik een fout maak. because He is my deliverer, Omdat hij mijn bevrijder He is. will take me out. Zal hij me eruit helpen. Eruit halen. And this is the place where a child of God has to come. En dit is een plaats waar elk kind van God moet komen.
in their walk with God. Is een wandel met God. You are no more busy with yourself to say, Lord, deliver me, deliver me, deliver me. En je bent niet meer bezig met God door te zeggen van ja, bevrijd me, bevrijd me, bevrijd me. But you are busy to know Him. Maar je bent bezig om hem te leren kennen. Because the more you know Him, Want hoe meer dat je hem leert kennen, the more you love Him. hoe meer dat je van hem houdt. Amen. The more you know God, Hoe meer dat je God kent, the less you talk about deliverance. minder zal je praten over bevrijding. It is His duty to deliver you. Het is zijn taak om u te bevrijden. It is His duty to keep you. Het is zijn taak om u te behouden. Just love Him. Hou gewoon van hem. Your love for Him means you will hate anything He hates. En je haat alles wat hij haat. And you will do what He asks you to do. En je zal doen wat hij vraagt om te doen. He said, if a man loves me, Als een man van mij he will keep my commandments. zal hij zijn geboden. One of those commandments Een van die geboden is this. is dit. Go to the whole world and preach the gospel. Ga naar de hele wereld en predik het. Another of those commandments, En een ander gebod, pray always. bid altijd, For it is the will of God. want het is de wil van God. Another of those commandments, En een ander van die geboden, love one another hou van elkaar, as I have loved you. zoals ik van u heb gehouden. Another of those commandments En een ander van die is that let brotherly love continue. laat het You broederlijke, know what is brotherly love? weet je wat broederlijke liefde It is? means Het betekent, I am able to tolerate you when you make mistakes without killing you. ik ben bij machten om dat als u fouten maakt, dat ik u daar niet voor dood. I will tolerate you. Ik zal u I tolereren. will rebuke you. Ik zal je But I bestraffen. will not kill you. Ik zal je niet doden. Are you getting it? Hoort u dat? That is the love we have for one another. Dat is de liefde die we voor elkaar. Brotherly love doesn't have prejudice. Broederlijke liefde heeft geen vooroordelen. And every time I demonstrate the love to a life, En elke keer als ik de liefde laat zien, I have demonstrated to God. dan heb ik het laten zien aan God. Because the Bible says, Want de Bijbel how zegt, can you say you love God when you don't see Him? hoe kan je nou van God zeggen dat je van hem houdt als je hem niet ziet? When there are people standing beside you when you cannot demonstrate the love of God. Wanneer de mensen naast je zijn Is that what the Bible en je says? kan de liefde van God niet It is demonstreren. in the Bible. Het is in de Bijbel. First John 1 Johannes, chapter 4. It is in the same place. hoofdstuk 4. Is somebody learning something to this? Leert iemand iets vandaag? I am getting you. You said, Pastor, how does this have to do with prayer? We are going there. En wat heeft dit nou weer te maken met gebed? We komen er. Commencez. Quel est solo shari? Oh, Jesus. This is my desire to worship you. Lord, with all my heart, I give you praise. If a man say, I love God, verse 20, and hated his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? Do you see this? Ziet u dit? And our love for one another En de liefde voor elkaar should bring us to a place moet ons brengen tot that een we plek can die for one another, dat we kunnen sterven voor elkaar, for the sake of the kingdom. voor het koninkrijk. Is somebody getting this? Hoort iemand dat? The Bible says, Jesus said in the book of Matthew chapter 10, En Jezus zei in het boek van Matthäus hoofdstuk 10, open it for me, verse 38 to 39. vers 38 tot en met 39. Tell somebody perfect love. Iemand zegt volmaakte liefde. And he who does not take up his cross and follow me, cleave steadfastly to me, conforming wholly to my examples in living. How did Jesus live his life? He died for us. En hoe is Jezus ons een voorbeeld geweest? Hij is voor ons gestorven. He took slaps on our behalf. Hij heeft slagen op zich genomen. He took beatings for us. Hij heeft klappen gevangen. In short, we even treated him like he was the criminal.
En we deden net alsof hij de crimineel was. But hear what he said at the end. Maar hoor wat hij zegt op het einde. Father, Vader, forgive me. vergeef het hem. Why? Waarom? It was our pain Het was onze pijn that was on him. wat op hem rustte. I will say it again. Ik zal het nog een keer zeggen. It was my pain Het was mijn pijn that was on Jesus. die op Jezus was. Everything Jesus said Alles wat Jezus voelde when he was approaching the cross toen hij naar het kruis and on kwam the cross en op het kruis was was, what humanity was feeling is wat de mensheid doorging. since when the first Adam fell. Sinds de val van Adam. He felt the way they cry. Hij voelde hoe ze verdriet hadden He door felt their sicknesses. en hun ziektes He felt their confusion. en ook hun verwarring He felt their frustration. en ook hun frustraties. He felt their agony. Hij voelde hun wanhoop. He experienced the pain of death. Hij ervoer de pijn van He dood experienced the spirit of witchcraft. en ook de geest van He hekserij experienced demonic manipulation. en demonische manipulaties. Every beating on his body. En elke geslaag op, Every strike that he took on his body. en elke strie die hij had op zijn lichaam, Every pain that he ever felt. elke pijn die hij ooit voelde, That is what the world was going through. dat is waar de wereld doorheen ging. You see, Jesus had the right Want ziet u, Jezus had het recht. to say, I don't want to put up with this. Ik wil dit niet meer. But he said, because I love them. Maar omdat hij zo van ons houdt, That is why I came. daarom is hij gekomen. I would rather die Ik ga liever dood, so that they will live. zodat zij kunnen leven. I will die for them. Ik zal voor ze sterven, For them to live. zodat zij kunnen leven. And the Bible says, En de Bijbel zegt, conforming wholly to my examples in living, and if need be, in dying also, is not worthy of me. Verse, whoever finds his lower life, what is your lower life? Tell somebody, touch your flesh. en raak uw vlees aan. Tell somebody the works of the flesh. De werken van het Tell vlees. somebody the works of the flesh. De werken van het What vlees. is your lower life? Your lower life is me. En uw lagere manier van leven is ik. Me. You see what they did to me. And See you what see what they did to my- me. You see the way they talk to me. See what You you see how do. the children are behaving. See what You you see do. you. Ik en ik. But the life we receive Maar het leven dat we hebben ontvangen is a life that was laid down. is een leven dat zich over heeft It's a gegeven. sacrificial life. Is een leven vol offers. And we can only operate in the fullness of life En we kunnen alleen maar in de volheid van het leven opereren when we learn to lay down our lives. als we leren om ons leven neer te leggen. Loses his lower life on my account will find the higher life. He's talking about two lives here. Het heeft hier over twee levens. The works of the flesh De werken van het vlees and the brand new life you receive as a born again child of God. en het nieuw geboren natuur van Christus die u heeft ontvangen. The life that I have Het leven dat ik heb is not the same life that the man in the world has. is niet het leven dat de mensen in de wereld hebben. I carry the life of God, Ik draag het leven van God. while he carries the natural human life. En hij draagt alleen maar het natuurlijke leven. If somebody gets what I'm saying. Hoort u dat? So Jesus is telling us today, Dus Jezus zegt tegen ons vandaag, sow seeds into that new life. begin zaad te zaaien in dat andere leven. The life of sacrifice. Het leven van offers. And stop focusing on the outward things. En hou ermee op om gefocust te zijn op uiterlijke We dingen. find it difficult to love We vinden het moeilijk om lief te hebben. because we are so busy Want we zijn zo bezig with the outward appearances. met hoe we voorkomen, How people see you, hoe mensen u zien, how they treat you. hoe ze u If you behandelen. don't get your way, Als je niet je you manier become krijgt, a little puppet. dan word je net een verwend kind. That is a lower life. Dat is een laag leven. But the higher life Maar het hogere is leven not about you. gaat niet meer om u. It's about what Jesus has done. Het gaat erom wat Jezus heeft gedaan. Are you getting this? Hoort u dat? Are you getting this? Hoort u Tell dat? somebody perfect love. Volmaakte Tell liefde. somebody perfect love. Volmaakte liefde. In other words, I don't exist. In andere woorden, ik besta niet But meer. Christ lives in me. Maar Christus leeft nu in mij. Is somebody getting this? Hoort iemand? Then Galatians want us to take us deeper to this love.
En gelaten wil ons dieper brengen in deze vorm. So that we should understand what the Lord is talking about. Zodat we begrijpen wat de Heer over heeft. How many of you are learning something today? Wie van u leert hier iets? This is the part of intercession that is never taught. En dit is een gedeelte van voorbeden wat nooit wordt onderwezen. I believe Ik geloof the many problems that believers they have dat de vele problemen die gelovigen hebben, is because we cannot carry one another's pain. is omdat we elkaars liefde niet kunnen verdragen. We don't even know when someone is sick. We kunnen niet eens zien als iemand ziek is. Talk less know when someone is troubled. Laten we er helemaal niet over hebben als iemand in de... Why did they not share that with you today? Waarom heeft de Heer het met je gedeeld? Because as a mother, I want to tell you, relax. Want als een moeder wil hij tegen je zeggen, ontspan. Forget about the boy. Focus je niet alleen op die jongen. Focus on Jesus. Focus op It's Jezus. my problem. Het is mijn It's probleem. a word of encouragement for you. Het is een woord van moed. But also the Lord use that word Maar de Heer laat ook dat to woord zien. point you to his future, Om ook naar zijn toekomst te not kijken. to his present. Niet hoe die er nu uitziet. Most of the time, Heel we vaak are so busy with the present zijn we zo bezig met het that we don't even see what the future holds. dat we niet eens kunnen zien wat de toekomst brengt. But I came with a prophecy for you. Maar ik kom met een profetie voor u. Your future is better than your today. Je toekomst is beter dan je vandaag. I say your future is better than you see, today is the lowest that you can ever be. Want dit is het laatste wat je ooit kan zijn. Tomorrow, Want morgen you are making advancement. ga je alleen maar voordeel eruit halen. I want to tell you, God did not guarantee us a bad future, God heeft ons niet gegarandeerd een slechte toekomst. but He guaranteed us a great future Maar hij heeft gezegd dat we een geweldige toekomst te with a wachten staan. beautiful end. Met een mooi einde. So that tomorrow is better than now. Dus morgen is beter dan nu. Amen. So quit worrying about tomorrow. Dus hou op met je zorgen te It's maken. always much more better than today. Want morgen is alleen maar beter dan vandaag. Are you getting this? Hoort u dat? Hear what the Bible says in the book of Galatians. En hoor wat de Bijbel zegt in het boek van Galaten. Galatians chapter 6. Galaten hoofdstuk 6. Tell somebody perfect love. Volmaakte liefde. Tell somebody perfect love. Volmaakte liefde. That's why Paul said that I may know him. En daarom zegt Paulus dat ik hem mag kennen. Paul was so enveloped with the love of God Paulus was zo doordrongen met de liefde van God. that he came to a point. Dat hij op een punt kwam. He said, I don't need to pray to the Lord, deliver me. Dat hij niet op een punt was van ja, je bevrijdt me, bevrijd me. He said, let me just love him. Laat me gewoon van hem houden. I preached a message one time in this church. En ik heb een prediking gepreekt I in deze said, kerk. just love him. Hou van hem. I said, don't seek for revelations, love him. Hou gewoon van hem. Don't seek to cast out demons, love him. Zoek niet voor een openbaring. Don't seek to be known, love him. Don't seek to be known, just love him. En dat je niet zeg maar bekend wordt, maar dat je gewoon van hem houdt. Have you ever seen Heb je ooit gezien that somebody loves you, dat iemand van u houdt? then the person hide it? Dat de persoon het gaat verbergen. Because you love Jesus, En omdat je van Jezus he houdt, will use you for the miracles. zal hij u gebruiken. Because you love Omdat u Jesus, van Jezus he houdt, will expose you. zal hij u bekend. Because you love him, Omdat u van hem he will houdt, exalt you. zal hij u verhogen. Because you love him, Omdat je van hem he will houdt, give you revelation. zal hij u openbaring geven. You don't need to beg for one. U hoeft niet te smeken voor You hem. see, I cannot know my wife, neither can I know God without expressing how much I love him. People only reveal themselves to you when they see the love of God, when they see that you love them. Is that true? En mensen gaan zichzelf openbaren als ze zien dat u van ze houdt of dat uw liefde naar ze uitgaat. I have even seen people that change Ik heb zelf mensen zien veranderen. because they see love. Omdat ze liefde. In short, they cannot fight it anymore. Ze kunnen niet meer. Before you see, they are always like this. Voordat je het ziet zijn ze altijd stijf. But too much love, Maar te veel liefde break them. breekt ze op. They start laughing. Ze beginnen te They lachen. start to smile. Ze beginnen te They start to open up. They start to talk. Because love Want is the liefde power is de that kracht breaks every satanic barrier. die elke satanische barrière doorbreekt. Hey! Jesus! But that is what most people don't know. Maar dat is wat de meeste mensen niet weten. They seek for power. Zij zoeken naar de kracht. They want to cast out demons. Ze willen demonen uitdrijven. They want to be famous. Ze willen kracht. They want to show that they know all the Bible scriptures. Ze laten zien dat ze de Bijbel kennen. But you cannot see the fruit of love. Maar je kan geen vruchten van liefde zien. Preach now, Osa! This!
And God is calling us En God roept ons op to love Him om van hem te houden. the way He loves us. Zoals hij van ons houdt. Because it is in that body Want het is in die that verbindenis there will be power explosion. dat er een krachtexplosie plaatsvindt. Oh, Jezus. Are you getting this? And Galatians. En Galaten 6. Galaten 6. Galatians 6. Is somebody learning something? Leert iemand iets hier? Look at it. Kijk ernaar. 6 verse. Just go to verse 2. Laten we gewoon bij vers 2 beginnen. What did the Bible say? Bear, endure, carry one another's burden and troublesome moral faults, and in this way fulfill and observe perfectly the law of Christ the Messiah. What is the law of Christ? What is the law of Christ? Love. And the Bible says, and complete what is lacking in your obedience. That means love is what is lacking in our obedience. The reason why you don't obey God when He talks to you is your lack of love for Him. The reason why you still do your own things. Every when God speaks, it is your lack of love for Him. And it's because of these things that the devil takes advantage over the children of God. En de reden waarom je God niet gehoorzaam bent, is omdat er liefde ontbreekt. De reden waarom je niet naar hem kan luisteren als hij spreekt, is omdat liefde ontbreekt. Je liefde naar God ontbreekt hierin. Je houdt niet genoeg van hem. Love is what is lacking to your obedience. En de liefde is het component dat ontbreekt in je gehoorzaamheid. That perfect love Die perfecte is liefde, what is missing. dat is wat mist. It is my love Het is mijn liefde for you voor u. that will cause me to deny myself food. Dat ik er zorg dat ik vast. I will not eat Ik zal niet eten. because I want Elke to laugh. Want ik wil dat diakones Without telling her anything. zonder dat ik I don't need to even come to her and say I'll fast for you. En ik kom niet tegen haar te zeggen, ik vast It's not voor je. necessary. Dat is niet nodig. You deny yourself. Je ontkent jezelf. The things that will please your flesh. De dingen die je vlees behaagt. And you lay down your life En je legt je leven so that somebody else can rejoice. zodat iemand anders kan verheugen. If we have this attitude of love towards one another, En als we deze houding van liefde hebben tegenover elkaar, then the devil doesn't have any hope way to pass in our lives. dan heeft de duivel geen enkele ingang om binnen te komen. How can believers Hoe kunnen gelovigen? be afraid of one another? Ze zijn bang voor elkaar. No, and this is my secret. Hé, dit is mijn geheim hoor. If they know about this, Als ze dit weten and if they know about that, en als ze dat weten, really, echt, don't you see? It's because we have a lot of secrets. That's why your life is the way it is. zie je niet omdat je zo geheimelijk bent dat je leven ook daarom zo is. Do you love God that much? Hou je wel van God zoveel? Amen. Do you love Him that much where you are no more afraid? Hou je zoveel van God dat je niet meer bang hoeft te Then zijn? remember this thing. Dan onthoud deze dag. Because you love Him, Omdat je van hem He houdt, will always deliver you. zal hij je altijd bevrijden. Because you love Him, Omdat je van hem houdt, He will always keep you. zal hij je altijd houden. Because you love Him, Omdat je van hem there houdt, is nothing dan is er niets. that He will not show to you. Zal hij niets aan je dat voorbij aan u zal gaan. When Peter Toen Petrus received the revelation, die openbaring he said, had. Thou art the Christ, U bent de the Christus, Son of the living God. de Zoon van de levende Peter God. was nowhere else. Was Petrus nergens anders. He wasn't in a Bible school. Hij was niet op bijbelschool. He wasn't praying and fasting. Hij was niet aan het bidden en vasten. He wasn't trying to figure out who God is. En hij probeerde niet uit te vogelen wie God is. He was just in the presence of God. Hij was gewoon in de tegenwoordigheid. He was with Jesus Hij was met Jezus. because he loved Jesus. Omdat hij van Jezus He hield. wanted to be with Jesus. Hij wilde met Jezus He zijn. received the revelation. En hij ontving die openbaring. Amen. Amen. Amen.
You know, there's one thing that you can pretend about. Er is één ding wat je zogenaamd kan doen. You can pretend about everything, Je kan je voordoen in alles, but you cannot pretend about love. maar je kan niet doen alsof If there's je one liefde thing that hebt. you can never fake it, Als je één ding is wat je niet nep in kan zijn, it's love. is liefde. Because one of these days, Want één van deze God will dagen expose what you are being made of. gaat God laten zien waar je van gemaakt bent. Because the love of God Want de liefde van and God human love, en menselijke they liefde, don't have no match. ze hebben geen overeenkomst. That's why certain times things happen to you. En daarom gebeuren er soms dingen, You see yourself acting carnally. zie je dat je zelf vleeselijk It shows gedraagt. that you are still growing. Laat nog steeds zien dat je moet groeien. Because the love of God Want de liefde van God sees beyond mistakes. ziet verder dan fouten. The love of God De liefde van will God help you to be patient. helpt ook dat je geduldig The bent. love of God De liefde van will God help you to have self-control. helpt ook dat je zelfbeheersing hebt. Sometimes I used to see, I say, oh God, En soms zat ik en denk, oh God, if every little mistake that we are making, then you are talking about it, then by now we must have melted on the planet Earth. als elke klein foutje dat wat we verkeerd hebben gedaan, dat als u daarover zou praten, dan waren we al lang gesmolten. But you love us. Nou, u houdt van Even ons. when you rebuke us, Zelfs als u ons vermaant, it's in love. is het in Even liefde. when you talk about it, Zelfs als je erover praat, it's in love. is in The liefde. question is, De vraag do we is, love him the same? houden we ook zoveel van hem? Because our love for God Want onze liefde is voor God compared to a husband and a wife. is te vergelijken tussen een man en een vrouw. Somebody said, why do you do that? Waarom doet u dat? It's the Bible. Is de Bijbel. Jesus said, Jezus zegt, the Bible says, de Bijbel zegt, husband, love your wife heb uw vrouw lief, as Christ loved the church. zoals Christus van de kerk Now I've houdt. been asking the question, Nu ik stel een why vraag, do I need to love my wife? waarom moet ik van mijn But I vrouw know in houden? the Bible where the Bible says wives loves the husband back. Maar er staat niet geschreven in de Bijbel dat de vrouw zoveel van de man moet houden. Why are you looking at me like that? Waarom kijkt u me zo aan? It's a demonstration Het is een demonstratie of how God loves us. hoe God van ons houdt. We love him Wij houden van hem. because he first. Loved us. We houden van hem omdat hij ons If you eerst give her heeft. love, Als ik haar liefde she geef, will double it back to you. zal ze het verdubbelen naar mij. It's scripture. Is Bijbels. Whenever you demonstrate your love for God, Elke keer als je de liefde van God betoont, he will multiply it. dan vermenigvuldigt hij het alleen. He is God. Want hij is God. He gave you the love to demonstrate it Hij heeft die liefde aan je gegeven om het te laten zien. and to make you a warrior. En om je strijden te You maken. can only go down on your knees Je kan alleen maar op je knieën and gaan pray effectively for somebody en efficiënt voor iemand bidden. without the person's problem bothering you. Zonder dat die persoons probleem u iets doet. Because you love the person. Omdat je van die persoon houdt. You make the problem your problem. Omdat het probleem uw probleem is. There's somebody, you make it your problem. Je maakt het jouw probleem. Is that what we do now? Is dat wat we nu doen? It's not to glorify nobody's name. Het is niet om niemand te verheerlijken. I remember the daughters of Zion in this house. En ik weet, How people vrouwen, don't get offended. I just want to teach the word, so don't get offended. en ik wil niet dat iemand beledigd raakt, maar ik ben iets aan het uitleggen. When they got their first home, Toen ze hun eerste huis and hadden. literally did not sleep at night. Ik heb letterlijk niet 's nachts geslapen. Now you people know it. Nu weten jullie I het. didn't sleep Ik sliep niet. because I knew the answer since, Want ik wist het antwoord al sinds. and I didn't do anything. En ik heb er niks aan Now I gedaan. was thinking, Maar ik dacht God will come to me dat God naar me toe zou and komen. tell me they are wrong. Om tegen me te zeggen dat ze verkeerd waren. God did not say they are wrong. Maar God zei He dat ze said you waren. are wrong. Jij bent verkeerd. I said, what? Ik zeg, wat? It was. So I sat with my wife in the couch. En ik Then zei, she looked at me. en ze, She said, God spoke to you, right? You know what to do and you did not do it. en ik zat met hem op de bank en ik zei tegen hem, je wist dit, je wist, God heeft dit gesproken, dat je hebt niks eraan gedaan. He said, why didn't you talk to them before they signed anything? Waarom heb je niet met You knew the answer already. Je wist het antwoord. I know they did not talk to you. Ik weet dat ze niet But met I told you. maar God had het al tegen je gezegd.
So he told me. Dus hij heeft tegen me gezegd. He made me to know it was wrong. Hij heeft me laten weten het is But this is what I told him. Maar dit is wat ik tegen hem zeg. I don't want to interfere in nobody's business. Ik wil niet met mensen hun zaken bemoeien. I know I'm their pastor. Ik weet dat ik een But volger I ben. don't want to force myself to people. Maar ik ga mezelf He niet said, dwingen. shut up. Hij zei, hou je mond. Every father takes care of a child. Elke vader You are the problem. zorgt voor zijn kinderen. Jij bent That's het why I probleem. came to the thing overnight. En zo is het midden in de nacht op die manier gegaan. I was working on the case day and night. En ging ik dus aan de slag met die zaak. Prayer, Gebed, fasting. vasten. Father, change this. Vader veranderen. Father, change this. Vader So I did veranderen. not even blame you people. Dus ik heb jullie niet eens een schuld Today you are gegeven. surprised to hear that. Vandaag zijn jullie I was verbaasd. the one that was wrong. Ik was degene die verkeerd was. Because she asked me a question, but Reverend, Maar ze stelde me een vraag. Zei, why didn't you tell us? waarom heb je ons niet gezegd? I could not still tell her anything. Ik kon daar niks I zeggen. said, but you people decide. But the truth is, I knew things. Want jullie hebben besloten, maar ik wist het sinds. But I could not come to you people again and tell you, you know. Now, I took the pain on me. Dus ik nam de pijn op mij. That was my wife. Dat is mijn vraag. I came to the office the next day. Ik kwam naar het kantoor de volgende I dag. could not really pray as usual. Ik kon niet echt normaal bidden. So I sat in the boardroom. Dus ik zat in de I boord. was thinking about this case. Ik zat eraan die zaak te denken. Because I saw the spirit of indebtedness Want ik zag ook de geest van schulden. that want to attack people. Die de kinderen van God willen And aanvallen. God was blaming me. En God gaf mij de schuld. I think God never blamed you before. Ik denk niet dat God je ooit de schuld heeft gegeven. Why was he blaming me? Waarom gaf hij mij de Because schuld? when you know what to do, Want als je weet wat je moet and you doen don't do it, en je doet het it's niet, still wrong. is zonde. So today you people know it for the first time. Dus vandaag hebben jullie It het voor het wasn't eerst your gehoord. problem. Het was niet jullie probleem. Though you were there, Ook hebben jullie, but zijn jullie he wel put it against you. You are surprised. That is who God is. En je bent verbaasd, maar dat is wel wie God is. God is different God is anders from the way we see things. van hoe wij dingen zien. And he did not even expect you people to understand. En hij verwacht ook niet dat jullie He het said some begrijpen. things you make decisions. Sommige dingen moet jij beslissingen maken. When you make the decisions, Wanneer je beslissingen then they maakt say no. en ze zeggen nee, It is now their decision. their problem. Het But probleem. in this case, Maar in deze zaak you said nothing. heb je niks gezegd. Did you get this? Hoor je dat? And that is how you carry one another En zo hoor je elkaar te dragen on your shoulder. op de You schouder. bear their pain. Je moet elkaars You stand lasten with them. dragen. Because how will I put my face Want hoe ga ik mijn gezicht when I see zetten? young people? I already came from a place Ik kom al uit een plaats with debts, met schulden, with bills. met And I see rekeningen. somebody in it. Dan zie ik iemand No, erin. it's costing me too much of it. There are things that I cannot stand. I cannot stand somebody that doesn't have food to eat. Somebody that doesn't have clothes. Somebody that doesn't have money in his pocket. There are many things that just agitates me. Er zijn heel veel dingen die me irriteren en die ik wil gewoon fixen. Als iemand niet te eten heeft, als iemand geen kleren heeft, als iemand geen geld op zak heeft. I want to fix it. Ik wil het gewoon regelen. If I just know it, Als ik het weet, you don't need to tell me. hoef je me niet te I zeggen. will fix it. Ik zal het fixen. It's a weakness. Het is een It zwakte. was so much a weakness in church until the accountant had to give me a warning. Het was zo'n zwakte in mijn leven dat de boekhouder in de kerk me een waarschuwing moest geven. Are you getting it? Hoort u dat? The love that we have for one another. De liefde die we voor elkaar We hebben. must learn to protect one another's integrity. We moeten elkaars integriteit beschermen. I cover Vivian. Ik bescherm. Vivian cover Jelisa. Vivian beschermt je. Jelisa cover Emandi. Jalisa beschermt. We are not here to kill one another. We zijn niet om elkaar te doden. But we are here to carry one another. Maar we zijn elkaar om te In dragen. prayer. In gebed. In fasting. In vasten. In everything. In alles. As a family. Als een familie. Amen. And when we live like this, En als we zo leven, there's no way the devil can win. dan is er geen enkele manier dat de duivel kan winnen. There's just no way. Dan is er geen enkele manier. Because I love Sister Paula. En omdat ik van zuster Paula, I don't even need to pray to God to expose who Sister Paula is. hoef ik niet te vragen aan God wie zuster Paula is. In my room, In mijn kamer God will get me up in the night. zal God me laten opstaan in de nacht. Pray for Paula. Bid voor zuster She's Paula. going through this challenge. Ze gaat hier doorheen. I don't need to come to her the next day Ik hoef niet de volgende dag naar haar toe te gaan. and tell her En tegen haar te you were zeggen, going through this challenge. je ging door deze moeilijkheid It's in. not needed. Is niet nodig. What am I doing, Vivian? Wat Tell doe me. je?
Read the scripture for me. Bear endure, carry one another. Body, that is what I am doing. En dat is wat ik aan het doen ben. God did not show it to me God heeft het niet aan me laten zien for me to come and tell her. om haar te zeggen. Maybe that night Misschien die she nacht was fresh. was ze But gestrest. because somebody is laboring in prayer, Maar omdat iemand in gebed aan het waken the is, thing left. is dat ding weggegaan. Oh, you notice a demon En weet je dat een demon that was sitting on her. die op haar zat, Then with that boldness, daar met die vrijmoedigheid, you attack that spirit. heeft hij die geest aangevallen. She is free. En ze is nu You vrij. don't need to go to her Je hoeft niet naar haar toe te and gaan tell her the story. en tegen haar te zeggen, That is your sister. dat is je zuster, That is your brother. dat is je broeder. You carry their body. En je draagt hun When we last. start to pray like this, Als we zo beginnen te bidden, we will change the world. zullen we de wereld veranderen. You fast because you pass by Sister Sophie. U vast omdat u langs zuster Sophie bent You gelopen. hear the Lord say fast. En u hoort de Heer zeggen vast. Fast for Sophie. Vast voor Sophie. The Lord did not say, go tell Sophie. En de Heer zegt niet, ga tegen Sophie zeggen. You really know that somebody is dealing with a demonic thing. En je weet dat iemand met iets demonisch te maken You are heeft. not afraid Je bent niet bang to touch the thing om dat ding aan te raken. because you love the person. Want je houdt van die persoon. Say, if that thing is troubling my brother, Want als dat is wat mijn broer moeilijk maakt, I will go after the thing. dan ga ik Let achter. me to die. En laat me maar sterven. Is that how we are in church? Zijn we ook zo in de kerk? Tell somebody perfect love. Iemand zegt volmaakte liefde. Tell somebody perfect love. Volmaakte liefde. Tell somebody perfect love. Volmaakte liefde. God is bringing us to the place where we should lay down our lives. En God brengt ons naar de plek dat we ons leven moeten neerleggen. Somebody said, oh pastor, I did not know that God deal with you like that. Of course. Oh pastor, ik wist niet dat God zo I want to met tell you how God deal u with me every day. Als ik u vertel wat God allemaal tegen me zegt, Then I pray that Jelisa will go be the pastor. weet ik dat Dennis een snelle voorganger kan worden. Hallelujah. So it is different. Dus het is anders. Well, I'm not ashamed to tell you that. En ik ben echt niet beschaamd omdat That God said you are the problem. jij bent het probleem. I'm not ashamed. Ik ben, Other pastors will hide that. en alle voorgangers zal het verbergen. They want to show that they are always right. Ze willen laten zien dat I find these pastors are always right. ben je ooit voorgangers Pray for them tegengekomen? from Monday to Sunday. Bid voor hen van maandag tot en met zondag. Tell somebody perfect love. Perfecte liefde. This is the part of the church Dit is het gedeelte van de that kerk. you don't hear being preached. Dat hoor je niet dat het gepredikt wordt. That everybody want to be a prayer warrior. Maar iedereen wil een gebedstrijder zijn. How many prayer warriors are in the house? Hoeveel Everybody gebedstrijders want to zijn be a prayer warrior. Iedereen wil een gebedstrijder zijn. But this part Maar dit of gedeelte, laying down your life dat je leven moet is neerleggen, the part is het gedeelte that most people don't want to do. is het, dat heel veel mensen niet willen doen. Tell somebody, I hate what you hate. Hij heet wat je heet. So really, if you love Pastora Als je echt van pastoren houdt, and you understand who she is, en je begrijpt wie ze is, you will not act, you will not be estranged towards her. dan zal je niet raar tegen haar gedragen. It's the same with God. Is hetzelfde met God. How can you say you love God Hoe kan je zeggen dat je van God houdt and you are just lying? en je liegt gewoon? You are fornicating. Je hoereert. You are doing some strange things. Je doet vreemde dingen. Are you sure you really love him? Weet je zeker dat je van hem houdt? True love for God will always bring deliverance to you. Echte liefde voor God zal bevrijding voor je brengen. I am telling you. Ik vertel het je. Even in your mistakes, Zelfs in je fouten he will cover you. zal hij je bedekken. I say God will cover you. God zal je The bedekken. Bible says he hides our sins in the depth of this. See, I can be preaching here on this pulpit. En hij verbergt onze zonden, zover het oost is I van. made a mistake. Je kan een fout hebben gemaakt, Maybe in the preaching. misschien in de prediking. He can cause all of you not to ever notice it. En misschien jullie hebben het allemaal niet eens gemerkt, Because he loves me. dat hij van me houdt. Amen. And he knows that I love him. En hij weet dat ik van hem hou. This day, Deze dag. that is the biggest key and the secret of Jesus' victory. En dat is de grootste sleutel en grootste overwinning van Jezus aangaande. That's why the Bible started by saying John 3:16. How many of you know John 3:16? Wie van u kent Johannes 3 vers 16? What did the Bible say in John 3:16? For God so loved the world
En die geeft ons dan niet aan ons. Stop there. Now, did you read the Bible started by saying, for God was so powerful in the world? En heb je gelezen dat God zo krachtig was in de wereld? Love. Tell somebody love. Liefde. But that love is the love that He died for you to live. Maar die liefde, die kende zelfs de dood, zodat u kon leven. Every time that you are disobedient, Elke keer als je ongehoorzaam bent, check your spirit. dan moet je je geest checken. What is fighting you not to love God? Wat bevecht je nou om God niet lief te hebben? Every time that you are still doing things your way, Elke keer wanneer je dingen op jouw manier doet, look at yourself. kijk naar jezelf. Say, why are you behaving like this? Waarom gedraag je zo? You see, we will pray less for deliverance. We zullen minder voor bevrijding dan gaan bidden. We open ourselves for love. Als we onszelf openen. I went to this program, me and my wife, where we went to, how do they call it? The program that we came last. Because we are used to hugging people, you know. So, En we gingen naar een programma I noticed en ik zag, there are some other places where they are not used to that. waar ze daar niet, So, they give you a hand like this. dus ze geven je een hand op afstand. Dus ze zijn niet gewend aan knuffels geven. There was this guy that I saw him like 2 times in the whole program. I'm always hugging him. En ik zag hem 2 keer en ik geef hem altijd een I knuffel. noticed that was new for him. En dat was nieuw voor hem. But you see, the state of your heart Maar de staat van je hart is what makes you to close yourself or to open yourself. is dat je jezelf opent of sluit. Some believers, they have closed love. Sommige gelovigen hebben gesloten So liefde. when I say give me a hug, stand for me. Dus als ik zeg geef me een knuffel, This is what they do. dit is wat ze doen. They are not really sure. Ze zijn niet echt zeker. Yeah, they are not really sure. Ze zijn niet echt zeker. They know some churches, Ja, sommige kerken, brothers and sisters, broeders en zusters, they're not supposed to hug like that. ze horen elkaar niet te knuffelen, dus alleen zo. Well, Oké. nobody have problem with you hugging your side the way you want to hug. Niemand heeft een But probleem you must learn met to ask yourself, what are you afraid of? Niemand heeft een probleem mee dat je zo op die manier You doet. ever ask yourself that Maar question? waar ben je echt bang voor? Heb je zelf wel die vraag gesteld? What are you afraid of? Waar ben je echt bang voor? What thing in your past is making you to act like that? En wat is het in je verleden dat je zo gedraagt? Until you are delivered from that fear, En totdat je bevrijd bent van die angst, you are shutting yourself out from the love of God. dan snij je jezelf af van de liefde van God. This is Judah Dit is Judas. coming to betray Jesus. En hij komt Jezus verraden. Yet Jesus En toch Jezus opened himself up gaf hem een knuffel. and gave him a hug. He even kissed Jesus. Hij gaf Jezus zelfs een kus. You think Jesus mind Judah? Denk je dat Jezus iets te maken had met Judas? He knew, Hij wist, I am his deliverer. ik ben zijn bevrijder. I know when you start really loving people, you feel a lot of pain. En ik weet dat als je echt van mensen begint te houden, dat je veel pijn ervaart. But listen, Maar luister, that is the only way God can use you to bring deliverance to people. dat is de enige manier hoe God je kan gebruiken om bevrijding te brengen aan mensen. Today, God wants you to know, En God wil dat je vandaag weet love is a two-way street. dat liefde vice versa is. We love him We houden van hem, because he first loved us. omdat hij eerst ons heeft He has liefgehad. given us his love. Hij heeft ons zijn liefde gegeven. Open yourself to that love Open jezelf voor die liefde. so that you can know him, Zodat je hem kan kennen. so that you can be effective in prayer, Zodat je efficiënt kan zijn in gebed. so that he can teach you the Bible. Zodat je de Bijbel kan leren. How many of you today Hoeveel van u want vandaag to be the greatest prayer warrior? willen de gebedstrijder zijn in je historie? How many of you love to pray? Wie van u houdt ervan om te bidden? How many of you want to be a great warrior in the spirit? Wie van u wil de geweldige strijder zijn in de geest? Tell somebody love. Iemand zegt liefde. Tell somebody love. Iemand zegt liefde. Love is a power force. Liefde is een krachtgave. Don't play with this. En speel er niet mee. The highest power force
grootste kracht. that is today still recorded in history Dat nog steeds genoteerd staat in de geschiedenis. is the love of God. Is de liefde van God. There's somebody love. Liefde. There's somebody love. Liefde. Today, Vandaag. I would love you to bow your heads. Wil ik dat u uw hoofd buigt. It's a very simple message. Dat is een hele simpele boodschap. I choose to hold this last topic about a prayer warrior for the last point. En deze laatste punt had ik expres zo bewaard. I hold it for a reason. Ik heb het voor een reden bewaard. You see, the Lord came to Cain and asked him about Abel. He said, am I my brother's keeper? En God ging naar Kain over Abel te vragen. En Kain zegt, ja, ben ik de hoeder van mijn broeder? Bow your heads. Buig uw hoofd. Say, Father, Vader, help me to love you. help me om van u te houden. Help me to love you Help me om van u te houden. just the way you love me. Zoals de manier u van mij That I houdt. will learn to start hating the things you hate Dat ik leer om te haten de dingen die u haat. and begin to love the things you love. En lief te hebben de dingen die u lief heeft. That I will be an enemy to your enemies. Dat ik een vijand zal zijn voor uw vijanden. And every if En zelfs als my talking about you wij praten over u, will cost my life, mijn leven zal nemen, then let it be so. dan laat het zo zijn. Help me, Lord. Help mij, Heer. Teach me your love. En leer mij uw liefde. Expose me to your love. En leg me bloot aan uw liefde. That I may know you. Zodat ik u mag kennen. And the power of your resurrection. En de kracht van uw opstanding. And the fellowship of your suffering. En de fellowship met uw lijden. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. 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 Amen.